Bij een bron in een boerderij in Appelskee is vannacht het wenhoes volslijn verlengd. De square is wel voor het grootste pad behouden. Naar de oorzaak van de bron wordt nog zocht. Van simmer weer er ook bron in dezelfde wenboerderij onder Wester-S. Kranenbouwer SMST uit Drachten draait een goed hier. Vanwege het grote aantal opdrachten die het bedrijf binnenhellen had, binnen ze op zoek naar nieuw personeel. Er is verlet van ingenieurs en orenheeg technisch oplaten meesken. Maria Bons en treien van haar huis bij haar onderdak kregen in een appartement in Burgum. De oren treien bij hem verbleven tijdelijk bij familie. Maria en de bijen kwamen op 16 december op straat te staan. De huishouding wordt intensief begeleid. Jeugdzorg ziet het nog naar een permanente oplossing. De laatste volslijne nacht van Serious Request in Ljouwert is echt rustig verroen. In het glazen hoes zelfs, wat we zelfs bij de hele nacht radio maken. Astronaut André Kuipers weer daar de laatste uit van Hoezer. De hudde onstwarmige zuidwestenwind wordt in de rin van de dag minder. Vannacht zwak ontmatig. Buien en droege periodes wisselen een oranje. Morgen zinnen en uit een droge buiken. Temperaturen 8 of 9 graden en in de jongtijd komen ze op mist.